De deurzakkers hier in Assen. Ik zeg, het feest is begonnen. Nou ja, ik moet zeggen, wij waren zeer trots dat wij op het podium er in ieder geval weer een geweldig feestje van mochten maken. Met de opening hier van deze avond. En het was meteen raak. Het feest was inderdaad begonnen. En wij zijn ieder jaar wel bezig met een nieuwe plaat. Maar Willem haalt het al even aan natuurlijk. De mogelijkheden zijn tegenwoordig heel erg moeilijk om je plaat bekend te maken. Maar toevallig, we hebben een medley opgenomen vorig jaar al een keer. Dat is eigenlijk een hele sterke feestmedley. En die gaan we als nieuwe single lanceren, omdat het wel herkenbaar is en omdat het nummer het fantastisch doet in de zalen. We maken al sinds 1980 maken wij al medleys. Die komen ook allemaal op cd verschenen. We hebben er wel een stuk of 25. En op een gegeven moment, dat slaat gewoon aan. Dus dat zijn liedjes van onszelf, die zitten er wel eens in. En nu hebben we gewoon een paar hele sterke nummers in een eigen compilatie met elkaar gebracht. Stella Vier, maar ook het dondert en bliksemt. Ja, dat is gewoon een leuke formule en dat is ook een leuk concept wat wij in feite al jaren doen. Want ik bedoel, we hadden al in 1984 kwam er al een LP uit met alleen maar medleys. Gewoon gezellige Nederlandstalige meezingers. Ik vind het wel leuk dat er zoveel duo's zijn die in feite opvolgen wat wij gedaan hebben. En wij hebben uiteindelijk ooit in de 70 jaren de Twee Pinten zo'n beetje als twee nieuwe jonge talenten hebben we zo'n beetje nagedaan. Ja, en hoe komen ze zover? Je moet gewoon doorgaan en flink aan de weg timmeren en zorgen dat je toch op een of andere manier originele liedjes krijgt. Ik bedoel, als je kijkt naar onze discografie, vanaf 75 tot nu toe hebben we toch 14 keer liedjes gehad, origineel. Ja, daar moet je aan werken en dan kan het nog een hele lange toekomst gaan. Want wij houden er ook nog lang niet mee op, hè? Voorlopig nog niet, het blijft veel te leuk.